Een hele goede morgen. Het is vandaag zondag. Ik ben eigenlijk al een tijdje wakker. En toen ben ik even gaan douchen, mezelf even klaarmaken. Ik heb sowieso besloten om het weekend gewoon lekker thuis te blijven. Gewoon te ontspannen. Gewoon dingen doen die ik alleen maar leuk vind. En waar ik een beetje rust uit haal. Want ik denk dat mijn social battery gewoon helemaal op was. En dat ik nu echt gewoon weer even moet opladen. Zodat ik gewoon een nieuwe week helemaal goed kan starten. Vol met motivatie en heel veel energie. Dus dat is wat ik eigenlijk aan het doen ben. Het enige wat ik vandaag heb gedaan is 90 Day Fiancé kijken. En echt, ik geniet hier zo erg van. Ik had gisteren natuurlijk gekookt. Ik ga dit even opwarmen. En weet ik gelijk wat ik vandaag moet ontbijten. Want ik hou echt ervan om restjes gewoon te eten. Hoef ik niet meer na te denken wat mijn ontbijt is. Ik weet niet of jullie het zo goed kunnen zien. Volgens mij is het echt heel donker. Maar dit is aubergine met gekruiden gehakt. En dit is courgette. Lekker man. Oh ja, en ik hou echt zo erg van mijn lievelingslipliner. Is helemaal op. Dus die van Kiko, Lost in Amalfi nummer 1. Ik vond hem echt zo mooi. Hij is op. Ik hoop dat ze hem nog hebben, want ik ga hem denk ik gewoon helemaal inslaan. Oh ja, nog iets. De afgelopen 4 dagen heb ik echt helemaal geen mascara opgehaald. Ook geen eyeliner of nepwimpers of wat dan ook. Omdat ik gewoon merkte dat mijn wimpers achteruit gingen. En ik plukte gewoon echt wimpers uit mijn ogen. Dus ik dacht, ik blijf er even vanaf. Dus even geen oogmake-up, een beetje oogschaduw alleen opgedaan. Maar gewoon geen mascara en eyeliner en nepwimpers meer even. Morgen wel weer. Even kijken. Parfum of the day. Elisab. Le Parfum. One of my faves. Het is echt een van de klassiekers die ik altijd bijkoop. Maar wat ik jullie wou laten zien. Ik heb dus laatst deze parfum gehaald. En misschien komt het jullie bekend voor. Want het is de Dior Poison. Alleen is dit de parfum. En dit is de extra de parfum. Dit is de puurste vorm van parfum. En deze blijf je gewoon het langst ruiken. Dus daarom heb ik hem gehaald, omdat ik dus echt heel erg fan ben van deze. Alleen, deze versie is gewoon eigenlijk veel zachter. Je ruikt meer, zeg maar, echt de zachte vanille en zo. Dus niet zo krachtig als deze. En eigenlijk heb ik hem gehaald omdat ik gewoon precies hetzelfde wil als deze. En dat je hem dan nog langer bleef ruiken. Maar dit is wel echt een andere versie ervan. Gewoon een zachtere versie. Als je van vanille houdt is het ook echt ideaal. Maar hij is natuurlijk ook gewoon veel prijziger. En je doet hem dus echt zo met de vinger op. Ik wil het nou niet opdoen, want ik heb al parfum op. Maar het is dus niet zo'n spuit. Ik dacht echt laatst bij mezelf van wanneer zou ik deze sweater in godsnaam aandoen. Maar ik vind dit echt best wel een leuke chill sweater. Echt. Als je echt niet weet wat je aan moet, doe je er dit aan. Gewoon een normale spijkerbroek eronder. You're good to go. Zo, gisteren hebben wij bloemen gehaald. Tenminste, Nessie heeft bloemen van mij gehaald. En helaas is die op de koelkast terechtgekomen, want de katten konden er niet van afblijven. En ik weet niet of ze giftig zijn voor de katten of niet. Dus ik wil de risico niet nemen. Dus ja, helaas. Ik heb het al eerder gezegd, maar ik wil gewoon even binnenkort aan de bloemist. En allemaal lekkere bloemen uitzoeken waar mijn katten gewoon goed tegen kunnen. En dan elke week gewoon een nieuw boeket. Ik word er echt, echt gewoon happy van met een nieuw boeket. En vroeger, geloof me, ik zei altijd tegen Nessie, koop geen bloemen voor mij. Die dingen gaan toch door. Het boeit me geen fuck. Het doet me niks. Bla bla bla. Maar ik begin ze te waarderen. Zoals jullie zien zit ik alweer in de auto. Ik wil even mezelf even trakteren op een lekker koffertje voordat ik ga starten met werken. Want ik moet echt heel veel editen. Dus ik moet even een beetje zin maken. Maar goed, wat ik jullie wil vertellen. Ik ben dus onlangs lid geworden van een Facebookgroep. Het heet Keto Indian Moms. Met allemaal keto recepten. Als ik een lekker recept vind, dan ga ik natuurlijk met jullie delen. Ik ben echt heel erg benieuwd. Ik hou echt van Indian food. Ik kan het niet elke dag op, want het is echt vrij kruidig, zoals jullie weten. Maar gewoon even leuk om met keto ook even andere soort recepten uit te proberen. Want ja, meestal eet je gewoon toch bijna hetzelfde. Zo, ik ben net geparkeerd. Ik moet nu even gaan bedenken of ik nu naar de appie moet of even wat later. Want ik moet toch koken. Willen jullie trouwens weten hoe laat het is? Want het is echt helemaal niet zo vroeg als ik het voordoe. Het is gewoon 6:55. Nessim komt zo thuis. Hij is gaan voetballen. Maar ik moet even gaan bedenken wat ik ga eten. Want ik heb natuurlijk al voor Nessim gekookt gisteren. Er was nog heel veel overgebleven. Maar voor mezelf. En plus, als je op een dieet bent, dan wil je ook niet elke dag hetzelfde. Dus probeer je een beetje creatief te zijn met wat je eet. Maar dat lukt niet altijd. Zo, ik ga even naar Albert Heijn. Nessim is onderweg naar huis.
Ik ga even groente halen ofzo voor in de oren. Daar heb ik wel echt heel veel zin in. Het is gewoon makkelijk, hoef ik niet zoveel moeite voor te doen. By the way, wij wonen dus echt boven Afghanen. Elke keer als ik mijn huis uit ga rond etenstijd, blijf ik gewoon hun eten en krijg ik echt zoveel trek. Niet normaal. Dus ik ga zo naar de supermarkt. Met mijn slippers. En ik moet je eerlijk zeggen, het is echt vrij fris. Nou, zoals jullie misschien kunnen horen, is Nessie wel thuis. Ik heb lekker groenten gehaald voor in de oven. Want eigenlijk het enige waar ik zin in heb. Dus ik ga deze even wassen en snijden. En doe ik het even in de ovenschaal. Nou, klaar. Deze gaat nu de oven in. Dus ik ga beginnen aan deze zieke documentaire. Ik weet niet of jullie deze kennen, maar mijn god. Ik heb er laatst over gehoord en ik was echt aan het wachten tot deze online kwam. Op Netflix en hij heet Hope Frozen. Over een kindje en ze heeft een ziekte en ze kan daarvan niet genezen eigenlijk. En die ouders willen haar dus invriezen, zodat ze dan weer tot leven wordt gebracht in een tijd waarin dus wel iets is om haar gewoon te redden. Echt zo interessant. Ik weet niet wat ik daarvan moet vinden. Maar ik ga dit wel even kijken, want ik vind het echt zo interessant. Dus het kindje. Oh, lekker veel groente. Ik heb hier echt heel veel zin in. Ik heb eigenlijk nog nooit asperges gemaakt in de oven. Nu de vaat aan het doen, wat ik vermelde. Hoe geweldig ik dit dus vind van 6ix9ine. Ik ga voor het eerst even dit gebruiken voor de vaat. Kijk, en het moet je dus gewoon hierin klippen als het goed is. Kijken. Dit hoef je alleen maar om de 60 wasbeurten te vervangen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Moet ik die nou hier doen? Ja, is het wel vast. Ik zo wat een licht. Ik laat jullie natuurlijk weten of het mij bevalt of niet. Dat is de eerste keer dat ik het gebruik. Trouwens, die 1 plus 1 gratis acties zijn echt zo tof. Mijn kast is altijd vol met producten die ik dan in de sale heb gescoord. Ik ben nu thee aan het maken en dit zijn dus mijn laatste Supreme sticks. Als ik zie dat ik ongeveer nog zoveel heb, ik denk of een stuk of 10 heb, dan bestel ik altijd even 2 pakken erbij. Dus dat heb ik net gelijk gedaan. Gewoon het beste moment ever als je keuken helemaal schoon is en je zet even lekker een theetje. Zo, en dan heb ik dit. Ik koop nooit die kant-en-klare mix nootjes, want ik vind heel veel niet lekker. Zoals cashewnoten vind ik echt niet lekker. En ik ben echt gek op hazelnoten en walnoten dus. Mijn vaat is net klaar, ik moet je eerlijk zeggen. Als ik hem open doe, ruikt hij wel echt veel frisser. Niet dat hij stonk of zo hiervoor. Het gewoon frisser. Wat ik wel had, is dat mijn vaat er niet altijd heel erg schoon uitkwam. Dus ik probeer vooral alles te doen om dat even te voorkomen.